We zijn vandaag weer eens beland in het Twentse land. Waar precies? We zijn in Hellendoorn. Daar heb je hier, leuk, lekker buiten Hellendoorn, vlak aan de bosrand, een relatief nieuwe camperplaats. Ziet er tip-top uit. Kan ook niet anders, is net nieuw. Maar het is ook allemaal met zorg aangelegd. Dat kun je gewoon zien. Je ziet hier achter mij de camperplaats. Aan beide kanten kun je staan. 44 plekken. Je hebt overigens bijna overal wel, volgens mij overal schotelontvangst. Misschien 2, 3 plekjes niet. Maar goed, verder allemaal prima. En wat hebben we hier allemaal? Alle voorzieningen zijn erbij. Wifi is erbij. Ontzorging. Kan je zelfs buiten de poort doen. Wel even bij vermelden. Douche betaal je apart voor. Vind ik geen probleem. Hè? Daar wordt de prijs ook weer lager van. En voor stroom betaal je apart. Dat gaat met een pasje die je hier krijgt. €5 borg krijg je gewoon weer teruggestort bij het uitchecken. Met de pas, zeg maar, dan ga je de stroom activeren op jouw camper. Dus denk er wel even om dat als je de stroomkabel in je camper doet en in de stroompaal, dan doet hij nog niks. Denken mensen wel eens, hey, ik heb stroom. Nee, dan moet je nog wel even activeren met je pasje. Nou, je hebt hier een heel mooi toiletgebouw. Ja, nagelnieuw. Ziet er ook allemaal keurig netjes uit. Je zit hier heel dicht bij Hellendoorn. Wij zijn gisteren wezen lopen. Zie je ook in de film nog wel voorbij komen. Wezen lopen naar Hellendoorn. Ongeveer 4 kilometer. Nou ja, het is te doen met de benenwagen. Mooi door het bos heen. Leuke weggetjes, landweggetjes. Nou. Je zit hier tegenover een soort, ja, zeg maar een activiteitencomplex. Je kunt hier ook ruimtes huren. Dat is aan de andere kant van de weg, daar merk je hier niks van. Hier sta je lekker rustig op de camperplaats met, zoals gezegd, alle voorzieningen. Nou wou ik nog wat erbij zeggen, maar ik ben hem even kwijt. Dat gebeurt af en toe. Oh ja, je kunt hier natuurlijk wat eten bestellen. Kan hier ook nog bezorgd worden. Kortom, oh ja, camperpark Hellendoorn. Ik dacht al, ik vergeet iets. Ik weet het weer. Want iedereen vraagt zich natuurlijk af, wat kost het hier? 2 dingen. Je kunt hier niet reserveren. Vinden wij best wel belangrijk. Want je komt aan, is er plek, dan kun je ook staan. Dat doen ze hier ook bewust. Daarnaast de prijs. Er zijn hier 2 tarieven. Van 1 november tot en met 28 februari betaal je hier €15 voor de plek met alle voorzieningen, behalve de stroom en douche. In het hoogseizoen, dus vanaf 1 maart tot 1 november, betaal je hier €16,50. Nou ja, wij vinden dit voor deze camperplaats zoals het hier eruit ziet helemaal acceptabel.